was een keer in de Bosch showroom. Stop, zo'n serie 6 door. Oh ja. Maar dat is toch wel een minuut van. Nu kan het niet. Dat is het nog gezakt. Thank you.
Ik heb er wel bij mij gisteren gekeken. Die staat op 6601 ja. kilowattuur. Maar hij is een keertje gereset, want toen iemand er was geweest, ja, dat hij weer heeft gegaan, hier langs. Ja. Toen is hij op 0 gegaan. Maar hij staat nu op 601 kilowattuur. Ja. Waard iets van 50.000 liter. Hm. En kost hij 270 of zo. Bijna 50 euro. Ja. Juliane komt het meeste voor. Oh, dit is een hygiëne. Ja, hygiëne. Ja, dat is katoen. Precies met zijn tijd in de kaart, niet als AEG, dat je soms van 3 tot 4 minuten afneemt. Ja. Wat ik ook niet heel verkeerd vind hoor, maar nee. Hier hebben we het gevoel dat het langer duurt.
waarschijnlijk een 6-7 eraf moet knikken. Dat doet hij ook wel eens, hoe lang is hij nu bezig voor dat te zien? Ja. Oh, doet hij netjes. Ja, daarom hou ik van het handdoek op mijn wang aan. Morgen staat dan de beurt van de software en de voeten. Doe hij ook? Ja, hij moet ook. Ja. En de rest van het TV niet goed? Ja. Ja, dat mag natuurlijk, maar als het vertrekt wordt, niet te gek doen. Jukke en heb je nu nog niet gegeven? Later zondag? Ja, heel vaak, ja. Echt te vaak. Nou, de laatste tijd gaat het nog wel even anders. Ik wil meer naar ons hout. Nee, dat wordt ook een beetje aan hoeveel ik drink, weet je wel. Ja. Tuurlijk, ik weet het verschil tussen een kater en een migraine. Van een kater voel ik me een stuk beter dan van migraine. Dus als ik die klachten heb en ik voel me goed, dan heb ik een kater. Maar zoals laatst als ik een tandje word, ik voelde me super kut, de hele dag ziek. Maar ik had wel wat pilletjes op, die waren dan waarschijnlijk verkeerd gevallen. Ja. In combinatie met migraine, dikke kater. Ik hoop het niet. Nee. Ik zou niks vonden als ik dat gebeurt. De gezonde zondagen zijn toch de leukste zondagen. Ja. Ja, ontspanning is ook wel. Soms ben ik te veel hoor om te bij werk. En dan krijg je dat. Twintig waarschijnlijk. Hmm. Ja, hadden jullie daar zijn twintig, denk ik. Ja. Kort die weekend, pannetjes. Je moet je dat in de vuurte pompen. Ja. Die pomp daarna, dat komt uit zwakken, hoor je niet. Volgende als ze me erop zit, hard muisje. Yes. Yes, ik heb nog even te gaan. Ja. Dus, ik denk dat het wordt gemaakt nu even. Nog een beetje op een gegeven moment hier gaan zetten. Het is wel een beetje goed. Misschien een voorspin al niet. Ja, nee, ik heb gewoon een voorspin al niet. Dat wil wel. Als ik niet zo moe had, had ik nog een dag inderdaad. Ik heb nog andere dingen te doen waar ik energie in gedaan heb. Zoals de draad weer terug te krijgen op zijn plek. Oh. Zodat ik de platen spelen nog naar het makkelijk aan kan zetten. Zo. Deze is nog zo lekker stil. Die T1, maar je zal door gaan met tikken. Oh, de T1. Ah ja. Ook een hele lange familie. De tweede was in november, zo lang niet op. Ja. Het was je twee huisgroetjes, maar niet. Ja. Nee, precies. Nu wordt het al raas. Ach ja. Zolang die ik maar blijf doen, zolang er niet foto's kapot gaan of zo. Dus dat is het belangrijkste. Sorry. Ja.
als een kook. Ja. Dat heb ik ook maar in de wielen gezet. Ik heb echt geen zin in dat, omdat een hele grote lappen stof in de wielen zitten terug. Tof, hè? Dus die wielen had ik wel gedaan, maar bij die denk ik van, wow, dat wordt een beetje lastig. Dat is het niet lang. Niet dat het lang duurt, ik ben gewoon bang dat er iets misgaat, maar ik weer dat ding niet meer kapot krijg. Want als die ding een centrifuge gaat kapot, dan weet je zelf niet stoms doet. Je gaat niet kapot omdat de motor sterk is. Ik heb één keer gehad dat er wel gaat, doe ik een keer. Ja, nou, dat was een beetje, dat is een beetje mijn angst dan. Ja. Uur en 2 minuten. Ja. Netjes. Dit is het snelste programma van de hele droge. Dus dat, ja, ik denk dat toch wel deze is. Maar... ja, het programma dat ook daadwerkelijk senst.